Van harte welkom bij het Voorprogramma, een talkshow van L1 en Pop in Limburg over alles dat speelt in de Limburgse popmuzieksector. Te beginnen vandaag met een boek, want ook dat kan natuurlijk gaan over muziek. Tozilo Piek en Annemarie Staaks, welkom. Het boek En toen was het stil is eigenlijk jouw verhaal, Tozilo. Hoe is het ontstaan om hier een boek over te gaan maken? Het was altijd al mijn droom geweest om een boek ooit uit te geven. En eigenlijk op het moment dat ik die droom verplaatste naar de ijskast, toen kwam ik Annemarie tegen. En toen maakte jij even wat los. Ja, ik werk met autobiografische verhalen. Dus ik schrijf levensverhalen en mijn werkveld zit op dat terrein. En ik kreeg eigenlijk van iemand uit de stad, uit Venlo, de tip van misschien moet je een keer met Tozilo Piek gaan praten. Hij heeft een heel indringend verhaal. Hij had stukjes gedeeld op Facebook. Ik wist dat niet. Maar goed, toen ik daarvan hoorde, heb ik hem eigenlijk benaderd. En was meteen wat hij wilde en wat ik ook wilde. Dus we zijn toen samen beginnen praten eigenlijk daarover. Mooi, en zo uiteindelijk kan ik het boek in handen hebben. Moet voor jullie toch ook heel bijzonder zijn om het nu eindelijk zelf in handen te hebben? Absoluut. Ja, dat is het ook. Zo'n jaar keihard aan gewerkt. Ja. Vooral door Annemarie natuurlijk, het schrijfwerk. En heel confronterend. Ja. Om over je eigen verhaal, om jezelf helemaal bloot te kunnen leggen. Hè? Om die strijd ook op papier terug te zien. Om het dan te lezen. Want neem me even mee. Stel, ik heb er nooit van en toen was het stil gehoord. Het gaat natuurlijk over jouw verhaal. Ja. Derde generatie Molukkers in Limburg, in Nederland. Hoe is het voor jou gegaan om dat verhaal te vertellen? Want dat komt misschien niet zo hapklaar in één keer naar boven. Dat gaat borrelen van dit verhaal moet ik kwijt. Nee, dat begon eigenlijk al met, zoals Annemarie zei, met korte verhalen die ik op Facebook deelde. Waarin ik al kon merken aan de reacties van mensen dat wat ik mee had gemaakt, dat het nog bij veel meer mensen speelde. Alleen binnen onze cultuur wordt daar niet zo over gepraat. En sowieso wordt er bijna niet gepraat. En dat is een trauma die is overgeleverd van de eerste naar de tweede. En we zijn al de derde generatie. En muziek daarin was wel een communicatiemiddel. Maar buiten de muziek is het weer moeilijk voor ons om ons te uiten. En toen dacht ik van oké, dan zal een boek moet daar wel aan kunnen bijdragen om dat wel naar buiten te kunnen brengen. Vandaar. Ja, je noemde al de muziek. En laten we daar een klein stukje naar luisteren. Stand by me. Oh, stand by me. Stand by me. Stand by me. Stand by me. Whenever I'm in trouble, won't you stand by me? Oh, stand by me. Stand by me. Stand by me. Stand by me. Prachtig stemgeluid. Dank je. Mensen kenden je natuurlijk al als gitaarspeler, als muzikant. En nu laat je toch ook weer een hele andere kant van jezelf zien. Het was de eerste keer dat ik eigenlijk zong. In ieder geval de lead vocals. Maar ik vond het wel belangrijk om het zelf te doen voor de trailer van het boek. Want daarvoor is het eigenlijk gebruikt. Dus heb ik het nummer Stand By Me in mineur gezet. Om die hele vrolijke kant eraf te halen. En om gewoon echt die diepgang te ervaren. Mooi. Hoe is het voor jou, Annemarie, om zo steeds meer alles bijna tot leven zeg maar, te zien komen, dat hele verhaal? Zijn verhaal bedoel je? Ja. Heel bijzonder natuurlijk en heel intensief. Een jaar hebben we eraan gewerkt en in een jaar tijd heb ik hem eigenlijk beter leren kennen dan wie dan ook, zou ik bijna willen zeggen. Wat heel mooi was voor mij als schrijver was dat hij begreep hoe je een verhaal vertelt. Dus ik kon hem uitleggen hoe ik het boek wilde vormgeven. En hij begreep meteen, oké, snap ik. Dan heb je dit nodig, gaan we het zus doen.
Dus ja, in dat opzicht was het wel een heel mooi proces om met hem te werken. Ja. Het is natuurlijk wel een heel heftig verhaal, een heel persoonlijk verhaal. Je zegt, ik maak vaker biografisch werk. Ja. Hoe is het voor jou om dan toch ook iets van jezelf misschien daarin kwijt te kunnen, om dat onderscheid te maken, zeg maar, tussen het verhaal van iemand en wat jij daarin kunt brengen? Nou ja, ik denk wat mijn aandeel is de vertolking. Het invoelen van wat iemand meemaakt en daar woorden aan geven. En dat in te vullen met details en sfeer en smaak en stijl en ritme. En dat is mijn stuk. Ja, ik denk ook als we het nu toch over muziek hebben, dat je dat kunt vergelijken met ja, bijvoorbeeld het nummer Desperado, wat in het boek aan bod komt. Wat geschreven is door de Eagles. En Linda Ronstadt maakt het tot een hit. Ja, wat zij toevoegt in een lied, dat kan ik toevoegen in een verhaal. Dus het is toch een kleur eraan geven op een bepaalde manier. Wat is jou uiteindelijk het meeste bijgebleven aan het hele verhaal van Tassilo? Aan zijn levensverhaal? Nou, wat mij het meest heeft getroffen is hoe verschillend je kunt opgroeien. Dus hij vanuit de Molukse achtergrond en ik als gewoon Nederlands, Limburgs, Kessels meisje. Hoe verschillend dat is en tegelijkertijd hoeveel raakvlakken je toch hebt. Dus voor mij, ik denk dit is een universeel verhaal. Dat kan door iedereen gelezen worden, ook door niet-Molukkers. Dus ik trof wel, ja, veel van zijn strijd herkende ik ook wel. En ik denk dat het voor heel veel mensen herkenbaar is. Ja. Was het voor jou nog een verrassing eigenlijk, Tassilo, dat zoveel mensen, want je hebt ook een crowdfunding georganiseerd, dat het bedrag werd meteen gehaald. Klopt, ja. Eigenlijk had je meteen heel veel herkenbaarheid bij mensen die misschien helemaal niet in deze generatie zitten of die helemaal niet jouw achtergrond hebben. Ben je daardoor verrast dat mensen zich daar zo in konden herkennen? Ergens wist ik al dat het er speelde. Maar er was nog nooit iemand op deze manier mee naar buiten gekomen. En dus dat mensen zich mee konden identificeren, had ik van tevoren wel verwacht, maar niet dat het in zo'n grote getalen zou zijn. Wat is voor jou het belangrijkst aan dit verhaal dat mensen meenemen? Voor mezelf in ieder geval is het om mezelf op de juiste plek te zetten in mijn leven. Dat ik een vader kan zijn voor mijn gezin. Dat ik mijn dubbelleven achter de rug heb. En ik hoop dat ik mensen hiermee ook kan inspireren die met dezelfde strijd worstelen. Ja, dat kan zijn van verslavingen, wat ik ook allemaal mee heb gemaakt. Van verslavingen tot geweldpleging, tot heel veel trauma's. En dat je altijd wel de kans hebt om dat een plek te kunnen geven. Ik hoop dat mensen zich daar inspiratie kunnen halen. Ik neem aan dat dat nog altijd een proces is. Dat is blijvend. Het Ja. is niet zo dat met dit boek, dat ik nu alle trauma's een plek hebben gekregen. Totaal niet. Nee. Het blijft een proces. Ja. Het is nog niet afgesloten, maar heeft het je wel geholpen om het zo op een plek Ja, te het heeft zetten? me heel erg geholpen. Zoals ik net ook al aangaf, het is heel confronterend. Annemarie die vraagt natuurlijk gewoon door. En dat een jaar lang. Heel confronterend. Nou, wat vindt je vrouw er eigenlijk van? Oh ja, daar heb ik nog nooit over nagedacht. Wat vindt je vader ervan? Ja, ook nooit over nagedacht. Heb je dat met je vader besproken? Nee. Nee, want we praten niet. Dus op die momenten heel confronterend, maar wel blij dat het gebeurd is. Dat het boek er is en alles wat eruit nu gaat komen. Ja, mooi. Ja. Je noemt al die strijd. We raken het eigenlijk nog niet eens aan in zo'n kort gesprek als dit. Want Ja. het is een enorm verhaal en daarvoor moeten mensen natuurlijk gewoon het boek lezen. Maar om toch even ook vooruit te kijken, waar wil je dat verhaal mee naartoe nemen? Want je hebt die crowdfunding gedaan. Je zegt er gaan nog dingen komen. Wat wil je nu gaan doen? Er is meer geld binnengekomen op de crowdfunding dan van tevoren was. Dan ik van tevoren had bedacht. En met het extra geld komt er een EP. Met nummers die zijn geschreven ten tijde, in de tijdlijn van het boek, zeg maar. De liedjes die ik heb geschreven, die worden dan uitgebracht over een half jaar. Ja, dus uiteindelijk heb je dadelijk ook nog een EP in handen. Ja. Je hebt iets wat je kunt delen met mensen. Krijg je ook veel reacties van mensen terug? Ja, je hoort Annemarie al lachen. Gisteren was de boekpresentatie.
En het was zo'n gedenkwaardige, emotionele, liefdevolle bedoeling. En 400 man in een poppodium Grenswerk. Ik ben om 6:30 vanmorgen begonnen met mijn berichten te beantwoorden. En ik was om 12 uur nog niet klaar. Daarmee misschien al om aan te geven van wat voor impact het had gehad. Ja. Ja. Het is voor jou fijn dat je hier open hebt kunnen over zijn, ondanks dat het confronterend was. Maar Ja. zeker ook voor de mensen in jullie omgeving. Dat jullie ja. dit verhaal hebben kunnen delen. En ja, misschien wel mensen ook kunnen helpen met hun eigen verhaal delen. Dat is, ja, ik hoop het. Dank jullie wel voor jullie komst. Annemarie Graag gedaan. Staaks en Tassilo Piek. Dank je wel. Boek En Toen Was Het Stil. Mijn naam is Madou. Ik zit hier vandaag met Jérôme en Bram. En je kan onze muziek omschrijven als dreampop, indiepop. Can you hold my heart just a little while longer? 'Cause I'm not ready to let you go. We hebben onze eerste single uitgebracht in februari 2020. En eigenlijk gelijk de maand daarna ging alles op slot. Dus dat was meteen een hele gekke periode om zo in te starten, ja. Tell me you don't love me, 'cause I love to let you go. Ik kom oorspronkelijk uit een heel klein dorpje, Hulsberg. En daar is best wel een muziekscene. Maar ik ben gaan studeren in Tilburg. Dus mijn eerste dingen heb ik toch voornamelijk daar kunnen doen. Ik merk dat hier liggen dan toch mijn roots. En ja, ik vind het super fijn om hier muziek te maken. Er is heel veel gaande in Limburg ook. Dus het is zeker heel levendig en bruisend hier qua popmuziek. Ik vind het super fijn om met een vaste band te werken, omdat het gevoel dat je als band echt samen iets staat te doen en dat je ook live het gevoel hebt dat je kan bouwen op degene die achter je staan, dat vind ik super belangrijk en dan kom je denk ik zelf ook het beste tot je recht. Dus in die zin ben ik super blij dat ik met zo'n fijne mensen mag spelen. Tell me you don't love me, 'cause I love to let you go. Het is voor mij altijd een soort van een combi maken tussen elektronica en echt de akoestische instrumenten. Dus het doel is eigenlijk om daar een mooie combi tussen te vinden. En dat gaan jullie laten horen in dat nieuwe album. En natuurlijk ook op het podium, onder andere op Pinkpop. Yes, ja, dat klopt. Het is nog steeds zo af en toe dat je dan denkt van, gaat dit echt gebeuren? Maar voornamelijk heel veel zin in om op zo'n podium te mogen staan en daar dan gelijk de nieuwe nummers te kunnen brengen. Till you open up my eyes. Dat je daar dan volgend jaar zelf staat, dat is gewoon super, super gek eigenlijk. Zangeres Madou en haar band volgend jaar dus te bewonderen op Pinkpop. Het nieuwe album is uit van Jiri Tahutu. Ja, toch? Welkom. Sander Bos ook, van harte Hi. welkom. Dank je. Jiri, Icarus, die naam had je volgens mij niet beter kunnen kiezen. Nee, klopt ja. Ja, ik heb me zorgvuldig uitgezocht. Ja, het voelde direct als van toepassing, want laten we even bij het begin beginnen. Ik denk, het was een beetje de coronaperiode voor jou, toch? Waar het iets minder met je ging? Ja, eigenlijk daarvoor al. Wat dingen in mijn persoonlijke leven, waardoor het eigenlijk niet zo goed meer met me ging. En toen met die COVID-periode, toen had ik niks meer te doen. Ik ben muzikant, je weet toch. En ja, dan sta je eigenlijk, dan krijg je opeens heel veel denkruimte. En ja, toen is het nog meer eigenlijk bergafwaarts gegaan. Ja. Wanneer was voor jou de omslag, het moment dat je merkte, ik kan hier iets mee gaan doen of ik kom hier ook weer uit? Nou ja, ik had natuurlijk een tijd niks uitgebracht en ik was aan het denken bij mezelf van, kijk, ik heb niks anders dan muziek, je weet toch? Ik heb geen andere talent of zo. Ik kan Geen niet- hobby's, je ik zit kan niet niet- in het weekend te borduren. Nee. Ik kan geen stenen op elkaar zetten en Ja. zo, je weet toch? Of maar ja, toen dacht ik van, ja, ik moet eigenlijk wel, snap je? Dus omdat ik muzikant ben, ja, ik heb niks anders dan muziek, dus ik moet eigenlijk wel muziek maken. En toen had ik met mezelf afgesproken dat ik op mijn verjaardag een tape ging releasen, wat nog niet Icarus was, dat was daarvoor. Maar toen begon ik eigenlijk weer met hard werken voor mezelf en ben ik er zo rustig bovenop,
langzaam omhoog weer gekropen. Ja. Ja. Even te dicht bij de zon, maar uiteindelijk ook weer Ja, terug. Ja, zeker, zeker. Sander, hoe ben jij bij dat proces betrokken geweest? Eigenlijk precies op dat moment. Ik had een soort herkenbare situatie. Of ik in ieder geval herkende met een situatie van Jiri. En ik was ook... Ja, COVID was voor mij ook een moeilijke periode. Met echt zoeken wat ik moest doen met mijn leven. Ik had net mijn school af, muziekmanagement toevallig. En via gemeenschappelijke vrienden zijn we eigenlijk samengekomen. En ik zag mezelf niet echt als een ervaren manager. Sterker nog, dat was ik niet. Maar Jiri had geen manager en ik zei tegen hem, ik kan je wel helpen als je dat wil met jouw eerste EP, met die EP. Om vervolgens, weet ik veel, naar een groter managementbedrijf te gaan en verder te gaan. Dus dat hebben we gedaan en eigenlijk zijn we sindsdien niet meer gestopt. Ja. Ja. Ja, want eigenlijk was het alleen voor die EP, toch? Ja, Eigenlijk voor die EP en daarna zou ik weer terug naar Spec gaan of naar een ander managementbureau. ja. Maar ik was eigenlijk zo tevreden dat ik gewoon dacht van ja, ik laat gewoon met hem. Ja, wat Ja. werkt er dan zo goed tussen jullie? Nou, ik denk dat we als persoon allebei heel veel gegroeid zijn. Ik ben heel dankbaar voor niet alleen onze samenwerking, maar ook voor de vriendschap die er ontstaan is. En we hebben heel veel gesprekken, we praten veel. We komen allebei in een lastige tijd. En daar hebben we het veel over gehad. En ik denk dat ik vooral ook veel van hem heb geleerd als mens buiten professional om. Raak goed op elkaar ingespeeld als je zo... Als je op die basis begint te werken, denk ik. Ja, het is wel bijzonder dat jullie hier zo open over praten, want dat is eigenlijk niet echt de cultuur, toch? Voorheen was het misschien veel meer van ik moet laten zien dat ik succesvol ben, dat ik hard werk, dat ik dingen uitbreng. Mhm. Dat je hier nu Ja. aandacht voor kunt hebben en dat je dit kunt bespreken. Ja toch, ja zeker. Ik ben zelf ook wel, na alle problemen die ik gehad heb, ben ik wel een stuk openere jongen geworden. Die meer over zijn gevoelens kan en durft te praten. Dus ja, zo kunnen we gewoon over van alles praten. Ja, Ja, en ik denk dat het ook belangrijk is voor de jeugd van nu om te laten zien dat je daar gewoon een soort schaamteloos open over kan zijn, toch? Van iedereen is wel eens, voelt zich wel eens niet zo goed of is wel eens niet lekker in zijn vel. Dat is niet erg, dat is normaal, dat is menselijk, toch? Dus wij kunnen dat gewoon bespreken en ook als het goed gaat zullen we dat ook doen. Maar ja, dat is het leven en dat hoor je ook heel erg terug op Jiri's album, vind ik. Dat is hij een soort van, daar is hij heel open over geweest daarin. ja. Want dat is inderdaad terug te horen sowieso in de teksten, maar misschien ook wel nu in de muziek. Want voorheen produceerde je heel veel zelf en nu voor het eerst had je ook zoiets van dat laat ik iemand anders doen. Ja, dat is eigenlijk zeg maar een goede vriend van mij. Hij is producer en hij produceert. Ja, eigenlijk hij is echt top producer van Nederland. Hij produceert voor Ronnie Flex en Jade Lauren en al die mensen, zeg maar Kevin en zo. Maar ik ben heel goed met hem, dus zeg maar op een gegeven moment merkte hij ook dat ik een beetje in de shit zat met mezelf. En toen, ik heb wel veel zelf geproduceerd ook, dit album. Maar we hebben alles samen afgemaakt. Want hij vond het nice want hij hoorde vernieuwing in wat ik deed. En hij had het gevoel alsof dat nergens anders in Nederland nog te vinden was, die sound. En hij vond het heel interessant om dat samen te gaan doen. Dus zo zijn we het samen gaan doen. En dan is het klaar. Wat is voor jou dan het moment dat je denkt, ja, nu is het af. Wat moet er dan in zitten? Ja, kijk, klaar is het nooit, snap je? Dit is muziek, zeg maar. Met kunst is klaar is een deadline van iemand anders eigenlijk, zeg maar. Dus ja, ik was eigenlijk nog niet klaar. Ik heb nog de nacht voordat dat ik het in moest dienen, heb ik nog een liedje geschrapt en een extra liedje gemaakt, zelfs. Maar ja, hoe het is het gegaan en ik vind het mooi. Ja, en dat doorontwikkelen kun je dan misschien wel wat doen in de live performance. Ja, zeker, want live zijn we veel aan het experimenteren en hebben we nieuwe ideeën. Zeg maar, ik heb afgelopen 2 grote shows die ik heb gedaan, heb ik met een gospelband, of ja, een gospelkoor, heb ik opgetreden. En een gospelpianist, waar we al die liedjes van het album, maar ook liedjes van vroeger, ja, op een soort semi-live / DJ met de koren achter me proberen te maken om het gewoon... Kijk, ik ben best wel een muzikale jongen en dat is niet altijd gezien, omdat ik ook, ja,
het leuk vond om af en toe zo naïef mogelijk muziek te maken. Maar ja, nu is voor mij de tijd dat ik het wil laten zien en ook live wil laten zien. Ja. Hoe is het voor jou, Sander, om dat hele proces te volgen? Want het lijkt me best bijzonder om dat zo van dichtbij te kunnen volgen. Ja, heel leuk. En vind ik word er heel enthousiast van om... We gingen eigenlijk Jiri 11, de artiesten, opnieuw uitvinden eigenlijk. Dat zat er natuurlijk altijd al in en daarom wilde ik hem ook graag in eerste instantie helpen. Maar hij heeft me vaker verbaasd dan ik van tevoren had durven denken eigenlijk. En zeker ook met het live spelen. We hebben natuurlijk hulp gehad van Pop in Limburg ook hierbij. Hè. Daarom zijn we ook mede hier. Maar je merkt echt dat we zoiets nieuws en echt wel iets unieks kunnen toevoegen aan het bestaande hip-hop live circuit, zeg maar. Dit doet nog niemand op deze manier. Ja, dat is gewoon heel tof. Ja, jij gaf aan, toen wij eigenlijk net begonnen met onze samenwerking, toen voelde ik me nog een beetje onervaren. En toen dacht ik nog van, ja, waarom zou die nou met mij gaan samenwerken? Want ik moet nog zoveel leren. Hoe is dat nu? Want je bent niet alleen met Jiri bezig, maar ook, je bent zelf artiest. Je werkt met andere artiesten en in het poppodium Nieuwe Noor. Klopt. Hoe gaat dat nu? Heel goed, eigenlijk, ja. Ik ben dankbaar voor alles wat me gegeven is op dit moment. En ik voel me sterker als mens en als persoon. En op alle gebieden, dus dat is heel fijn. Daar ben ik hem dankbaar voor, maar ook mijn collega's bij de Nieuwe Noord bijvoorbeeld. En de omgeving, dat is super. Waar kijk je het meeste naar uit de komende tijd? Zo, lijkt me gewoon tof om te zien hoe we dit nog verder kunnen trekken dan wat het nu is. We hebben dus, we hebben voor 2 jaar getekend bij het label van Ronnie Flex met Jiri, ADF. En dat betekent 2 albums. En dat gaat waarschijnlijk niet een traditionele vorm zijn, maar er moet dus nog heel veel muziek komen, zeg maar, ook contractueel. Dus dat moet gemaakt worden en we hebben zeg maar, het zaadje geplant en de fundering gelegd. En nu is het nog om de vruchten te plukken. Ja, nog een groter huis te bouwen, zeg maar. Dat wordt voor jou het volgende jaar. De vruchten plukken van het album, van al het werk dat je de afgelopen maanden, jaren hebt gedaan. Dan is dat niet eens per se de financiële vruchten, je weet toch, maar gewoon de vruchten van het leven. En ook weer live met publiek en dat voelen wat het allemaal teweeg brengt. Ja, zeker. Tof, dat wordt iets moois om naar uit te kijken. Dat denk ik wel, ja. 2023, dat gaat jullie jaar worden, jongens. Ja. Dat is ook zo. Dank jullie wel voor jullie komst. Sander Bos en Jiri Taihuttu, dank jullie wel. Dit was het voorprogramma. Mocht je meer willen weten over popmuziek in Limburg, dan kun je altijd kijken op popinlimburg.nl. Tot de volgende keer.